Nee, hou op. En jij ook. Oké, dan maak ik het niet schoon. Jawel, maar gewoon. Ik ga ophouden. Ik doe het niet meer. Oké, dan Ga je maar lekker de hele dag geschud lopen als het zo moet. Nee, maak het schoon, Roy. Nee, ik heb het geprobeerd. Als zij zo gaat doen tegen mij. waar zit het dan? Aan de achterkant. Wat ben jij een zijkwijt, hè? Ja, dat wou ik schoonmaken, Nicky, maar dat mocht niet. Ja, ik mag ook niet. Nee, maak het schoon, Roy, dat is lullig. Nee, ik heb hem een kans gegeven. Nee, hoe? Moet ik het schoonmaken? Moet ik het schoonmaken? Nee, dan niet. Als je niks meer zegt. Heb je verf weer, toch? Ja, ik mocht het niet schoonmaken. Ja. Ga ik het verf? Nee, dus moet ik even met zo'n stoffendoekje. Die ons zit ook nog in. Ja, dat zeggen wij dus de hele tijd al. Schoonmaken, maar Waar elke keer. dan? Neem dit maar, dat is handig. Roy. Alsjeblieft schoonmaken. Bied eerst je excuses aan. Sorry, Waarvoor? wat deed ik dan? Nee, Roy doet het wel even. Maar even andersom. Ja, nee. Ja, dan niet hoor. 3, 2. Nee, Nee, waarom oké, is het nou weer oké, die ja. computer erbij? Nee, Wat? ik blijf jullie elke keer de kans geven. Oké, doe dan maar. Dan film je het maar lekker. Nee, Ja, Nicky. ik kan het niet zo staan. Ja, dan niet hoor. Ik moet er ook bij kunnen. Ik moet er ook. Ja. Nee, de knieholte. Ja, dan niet. Hier, zoek maar op. Nou. Hier, ik doe het wel. Iets hoger, Rick. Iets hoger. Nee. Volgens mij is het nu wel schoon. Nee, iets hoger, Rick. Ja, wacht even. Dit moet wel goed schoon zijn. Ja, dat moet zeker goed schoon zijn. En hier zit nog Ja, dat kan. Ja. Zo. Zo is het schoon. Nou.